Ja, gewoon weer verder met Jacques Poels. Hij is natuurlijk vooral bekend als de zanger van Rowwen Hijzen. Maar hij deed nog veel meer dan dat. Hij schreef gedichten en maakt columns. En wat veel jullie misschien ook niet weten, hij is een zeer begenadigde schilder. En vandaag maken we kennis met Jacques Poels, de schilder. Jacques, hartelijk welkom. Dank je. Ja, de zanger van Rowwen Hijzen, dat kleeft natuurlijk altijd aan. Is dit nog een goed bewaard geheim? Of zeggen ze van inmiddels weten toch wel een hoop jullie dat ik dit ook wil doen? Ja, dat volgens mij wel. Het is begonnen met de grafische school. Ik heb een grafische opleiding gehad. Reclametijger, dan zeg ik eigenlijk weer. Dat heb ik gedaan. En eigenlijk een brief gehad, een zeefdrukkerij, offsetwerk, dingetjes ontwerpen. Bij Rowwen Hijzen, de hoesjes in het begin allemaal gemaakt, de t-shirts. En op een gegeven moment ontstond er een tijd dat ik dat allemaal gehad had. En dat Rowwen Hijzen ineens heel hard ging. En door ik nog wel iets met dat kunstzinnige wil doen. En toen ben ik eens om me heen gekeken hoe ik dat in kon vullen. En toen ben ik Harry Schrijnemachers tegengekomen, de kunstschilder uit Venray. En hij heeft me een beetje op weg geholpen. Nou, wat hier zit, dat beeld, dat is eigenlijk zo'n beetje de aftrap, zeg maar. Van... Ja, dit is een hele oude, hè? Dit is echt een oude. Ja, dit is een van de eerste... Zelfportret heb ik hele die Angerlu hebben gezien. Ja, wat hè? Die Angerlu hebben gezien. Ja, precies. Want die heb ik de ganse band heb ik zo geportretteerd. Zeg maar. Okay. Allemaal van die joekels, die hebben ze nog allemaal ergens hangen. Ik wou je zeggen in de kamer. Ja, de woonkamer of in de kelder, dat kan dan ook verschillen. Hè? Mogen ze zelfs weer. Ja, abstract realisme, dat is de term die ze zelf in hun eigen werken metgeeft. We hebben er een paar. Leg heel even uit voor jullie die geen enkel verstand van kunst hebben. Wat is abstract realisme? Dat was ik sinds gisteren ook niet. En ik had een interview met de krant en de Adrie Joris die zei het is een soort abstract realisme. Ik zeg dat is het. Ja. Ik had er geen naam voor, maar het is wel zo. Wat nou zit bijvoorbeeld, het schilderij. Dat is de waterpartij is gewoon een soort van abstract. En kleur die je niet tegenkomt in de natuur. En die bloemetjes erboven aan de oever. Pak hem even terug in beeld. Ja. Nog een beeld. Dit is bij in de buurt gemaakt? Nee, dit is echt aan mijn fantasie ontsproten. Dit is nergens, zeg maar. Dit is gewoon, ik kijk compleet anders schilderen. Stond ik op een kop. Ik was aan het schilderen, ik had wat kleuren. En op een gegeven moment toen draaide ik het om. En toen zag ik ineens een soort waterlinie, een soort oever. Ja. En dan ben ik toen verder gegaan. En die kleur eronder, die zaten er al. Dat abstractachtige, rare kleuren eigenlijk. Het heb dat bloempjes erboven, dat geschilderd. En uiteindelijk, dat kreeg inderdaad een abstract realisme. Dan hadden realistische bloemen en een heel abstracte waterpartij. Nou, dat vind ik toch wel mooi. Deze huis is bijvoorbeeld oever. De eerste verzorger op wel Lamer. De van degene die heet Shannon. Kan we door eens even kijken. De derde in de rij. Wat nu opvalt zijn allemaal landschappen. Ja, ik vind dat wel fijn. Ik zit altijd binnen en ik zit altijd in studio's en muziek en tenten en clubs. En ik vind het geweldig. En ik heb te weinig, ik wandel ook niet veel. Dus ik vind het allemaal heel fijn in mijn gedachten dit soort beelden op te roepen. Is het voor dikke rustgevend? Is het de uitlaatklep bij Rowwen Hijzen, mag ik zo zeggen? Ja, dat is voor mezelf wel. En ik heb dan cd'tjes, een stuk of 3, 4, en die zet ik dan in zo'n player. En die gaat dan aan. Welke muziek is dat? Ben ik dan heel nieuwsgierig? Allemaal singer-songwriter. Hele rustige Lucinda Williams, Diana Jones. Echt een hele rustgevende Amerikaner muziek eigenlijk. Ja. Dus ook geen opdringende muziek. Dus dan zit ik helemaal sanang in de muziek en in mijn verf en in mijn doek. En zo'n doek wordt dat dan een week lang achter elkaar zeg maar, gemaakt? Of is dat vandaag een paar streekjes en morgen en misschien volgende week weer? Nee, het is echt in tijd van 3 cd's. Ja, er zit een beetje 3, 4 cd's op 3 uur. Heel intensief. En dan ben ik... Die zijn op 3 uur gemaakt deze werk? Nee. Zo lang schilder ik aan. Per sessie. Ja. En dan heb ik per week 1 of 2 sessies. Die ik mezelf gun dan om te schilderen. Zeg maar. Je veel inspiratie haalt ze er dan uit voor andere dingen. Want dat is precies zo'n moment best wel wel mee bezig. Maar ongetwijfeld je best natuurlijk toch een malen. Haalt ze daar nog muziek uit of andere dingen? Ja, dat werkt echt dubbel op. Want ik schilder, ik kom tot rust. Ik kreeg ook weer ploppen weer andere gedachten ook op. Ik draai muziek. Laten we eerlijk zien, daar werd ik door geïnspireerd. Door het luisteren naar muziek. Ook weer akkoordenschema's en weer een mooie zin. Weet je wel. Dus ik zit dan echt te sponsen, zeg maar. Ik kreeg dan allerlei indrukken naar binnen. Dus ja, voor het creatieve tankje weer vol te gooien is dat echt ideaal. Samen. Het is niet dat je zegt, ik ben nu tekstschrijver, ik ben nu zanger en ik ben nu schilder. En nee, tekstschrijver best 24 uur per dag. Ja, behalve het ambachtelijke echt achter dingen zitten en tikken, dan neemt door de tief. Maar in principe staat het constant open hoe zintuigen voor allerlei dingen. Dus dat is wel zo, ja. En dat geldt ook voor de schilderij. Ja, nu begreep ik dat je ook hebt gezegd voor jezelf van ja, ik maak wel iets herkenbaars. Men moet wel kunnen zeggen, de Poels kent wel ook echt schilderen. Want niet dat het iets abstracts is voor alleen her dan die werken natuurlijk. Nee, precies. Maar dat is nog van vroeger uit. Ik ben in een dorp opgegroeid en dan word ik steeds in dezelfde in Amerika en dan ga je een kunstschilder.
En die ging in een museum en die gooide dan een zak cement neer. En dat was de kunst. En, het hele deur op het was ging, jongens, dit kan niet. En daar ben ik in opgegroeid. En ik snap dat het ook nog werd, want het is iets te makkelijk. Terwijl het niet makkelijk is, abstract. Want waar ik exposeer bij IROC, de stichter van IROC, Schra, die zei, het is zo moeilijk dat proces om door te komen van realistisch naar abstract, om alles weg te kunnen loten. En uiteindelijk dat alleen om te kunnen doen. Maar voor mij is het te ver weg. Ik wil inderdaad wel dat mensen zeggen, niet van die zak cement, maar dat ze zeggen, dat kan dit Maar is het ook een beetje de bevestiging zoeken van wat ik doe is ook goed? Ja, dat is het ook wel. Ik heb ook die vastenavond poster toegemaakt van mevrouw Jolanda. Dat was de tweede. En die hingen overal achter de ramen. Nou ja, jongens, dan dat is kicken, hè? Ja, dat is toch chic? Dat is met jou gemaakt. Als je gaat maken, wilt je geen succes met hebben. Dat is op zich geen zo raar natuurlijk. Precies. Ja. Er komt een expositie aan van werken die eigenlijk de afgelopen 3 jaar zijn gemaakt. Een hele serie. Wat nieuw wordt, is dat ze eigenlijk de vrije keus zijn te maken. Voorheen deed ze dat ook waar, maar wordt meestal een opdracht van. Ja. Nu helemaal de vrije keus. Ja, dat heb ik mezelf ook gegund. Nou ja, ik heb veel geschil. Net als dat portret maar nog steeds achter hoe stiert van de band. Die opdracht stel ik mezelf aan. Dan word ik 6 portretten van de band en het hoesje en de geluksknikker. Ik heb wel iets soort druk nodig. Een soort stok achter de deur. En een deadline. En een deadline is fijn voor ons. Want anders bliezen maar gaat klooien. Ja. Precies. En dat geldt voor liedjes, die moeten een keer klonen. Ik heb nou de datum van die expositie. En daar wil ik dat het dan allemaal kloon moet zien. Dus in die zin zit er wel druk achter om dingen af te krijgen, zeg maar. Dat heb ik echt wel nodig. Ja, nu is natuurlijk de hamvraag een beetje qua tijd weet van hoeveel tijd dat je erin steekt. Wat deed nu in de goede pools? Wat moeten we nu in de beurs hebben om erin te kunnen aanschaffen? Oh, dat is, ik kwam door bij IROC en wat moeten we even kijken wat het brood wat ze moeten kosten. Ik zeg, ik laat het echt helemaal aan jullie. Ik wil niet te deur zien dat mensen zeggen, oh joh, met wel de zanger hier het schilderen. En mij dat dat er is. Snap je? Dus daar waak ik altijd voor. Dat beeld dat wil ik niet oproepen. En hebben we zo eens gekeken wat er hing. Nou, er waren een paar zeer gearriveerde kunstenaars. Nou, die zitten gewoon huiger als ik. En dat vind ik prima. Ik voel me er heel fijn bij. Uit als een beetje ertussenin zit. Ik doe dat mijn tijd fijn te vullen, zeg maar. Dus Maar wie van nullen moet er een bedrag ongeveer zitten? Dat is natuurlijk wel een richtlijn, toch? Nou ja, nee, die in die tijd, zal ik zeggen, toen ik die geschilderd heb, die portretten, het doek wat op een voorkant stond van die cd, Geluksknikker, heb ik verkocht voor het goede doel. Voor de MS, multiple sclerose. En dat heeft toen €11.000 opgebracht. Is per opbod verkocht in 013 in Tilburg. En dat is extreem veel. Maar alle andere werken die zitten echt verder onder. 2000, 3000. En want dit waren natuurlijk wel collectors items van mensen die gewoon een fan zijn. En zeggen van, hey, deze is van Jacques, dus dat moet ik natuurlijk ook hebben. Zo werkt het wel soms, ja. Dat is wel waar. En daarom vind ik ook niet dat ik daar zo'n gigantische prijs op moet zetten. Jij noemt het idee niet om het bedrag te halen. Ja, ik vind het fijn om mijn oor betaald te krijgen en mijn deuk en alles wat er wel. Want daar ben ik nog wel eens van geschrokken. Een vriendje van mij, dat schilderde dan ook en op redelijk hoog niveau. En hij vertelde dan wat het eigenlijk wel kostte om een bepaald doek te maken. Dus een verf en het doek. Dat is al best wel vuil. Dus ik snap het wel dat schilderijen best wel duur zijn. Maar wat ik me nu afvraag, hebben ze dan nog een verklaring voor waarom dat zoveel muzikanten op de een of andere manier bij dat schilderen terechtkomen? Nee, je kent het nu. Dat weet ik ook niet. Het zien er echt veel, ja. Dat is bijvoorbeeld de bandje waar ik vroeger van heel van, weet je ook alweer, de zanger van die Amsterdamse band, Big Meth Kweet. Maakt niet uit. Veel schillers zien ook muzikanten. Je hebt ook dat logo gemaakt voor Lowlands. Je moet hem kennen. Oh ja. Van dat bandje, die Amsterdamse band. Die zoeken we op. Ja. Gewoon het beste voorbeeld is brood natuurlijk. Het beste voorbeeld is Herman Brood. Ja. Maar goed, het zit die twee werelden wel verenigd in een creatieve mens. Ja, kunstzinnigheid en top is het eigenlijk. Precies, en Herman Brood, dat is eigenlijk wel het schoolvoorbeeld in echt ook heel technisch woord op een gegeven moment. Met zijn rechterhand en is met zijn linkse hand geschilderd en het is niet zo perfect te maken. Dat verhaal herinner ik me nog van hem. Maar goed, het gaat ook samen wel. Maar dit is wel zelf aangeleerd? Er is een leermeester die een bepaalde stijl of een bepaalde techniek of iets Nee, ik was altijd met natuurtekenen, stofuitdrukking het gedaan en lichtinval en zoiets. Dat zat er wel in, zeg maar, op de grafische school al. En
Dus dat beheerste ik al, zeg maar die techniek. Alleen Harry, wat ik straks zei, Schrijnemacht heeft mij op weg geholpen om te kijken welke materialen ik naar elkaar kan gebruiken. Dus nu stiekem even de lessen van Harry nog een beetje Bob Ross gekeken. Zo besnoot als het terugkomt voor de Tour. Met bewondering. Jongens, als je dat ook zit weer in een bergse neerzet. Dat is Dan begrijp ik heel van het programma, Jacques. Mocht je komen schilderen voor de kijkers. Ja. Dat is jongens. Die jongens uit de Meeldersen, die hebben een prachtige persiflage opgemaakt. Daar moet ik dan ook nog maar even reclame van maken. Wilt je de galerie, of de werken van Jacques Poels zien, dan kent je terecht bij Galerie Irok in Horst. Vanaf komende zondag tot en met 8 december zijn de werken door tentoongesteld. En wellicht heb je straks wel een eigen Poels aan de moer hangen. Jacques, heel veel succes. Dankjewel voor de komst. Dankjewel. En succes ook met Rowan IJzer. Dank je.